De regering van Curaçao en de Refineria di Curaçao hebben de afgelopen weken onderhandeld met PDVSA om ook in 2020 de raffinaderij nog een tijd te exploiteren. Het is echter niet gelukt om tot een akkoord te komen met de Venezolaanse staatsoliemaatschappij. Dat betekent dat PDVSA eind deze week na bijna 35 jaar zal stoppen met het exploiteren van de raffinaderij op Curaçao. Vanaf dat moment gaat de Refineria di Curaçao zelf de raffinaderij leiden, totdat een akkoord is bereikt met de Clash Group. Dat werd gisteravond tijdens een speciaal ingelaste persconferentie bekendgemaakt. De vakbonden die de werknemers van de raffinaderij vertegenwoordigen organiseren voor vandaag een manifestatie op het Wilhelminaplein. Ze zijn het niet eens met de beslissing om de Refineria di Curaçao de raffinaderij te laten exporteren voor de eerste maanden van 2020. Ze willen namelijk dat PDVSA langer aanblijft als operator. Om hun standpunt kracht bij te zetten roepen ze alle werknemers van de raffinaderij op om vandaag te manifesteren in Poen. Voor vandaag staat de manifestatie georganiseerd op het Wilhelminaplein. De manifestatie wordt georganiseerd door de oppositiepartijen en door de vakbonden die de werknemers van de raffinaderij vertegenwoordigen. De politie heeft laten weten dat het iedereen op Curaçao vrij is om te demonstreren, maar ze zullen niet tolereren dat de mensen zullen worden bedreigd of dat de mensen gemaskerd op straat zullen verschijnen. Oud en nieuw staat voor de deur en in het kader daarvan heeft de politie enkele maatregelen genomen. Zo zal het tijdens middernacht op 31 december verboden zijn om met stoelen en tafels op de Emmabrug plaats te nemen. Ook is de Julianabrug gesloten en wel van 11 uur 's avonds tot 1 uur 's ochtends op 1 januari. Politie, brandweer, ambulances mogen wel gebruik maken van de Julianabrug. De komende 6 maanden zal het maximumtarief van kaartjes voor busvervoer niet worden verhoogd. Dat heeft het ministerie van Economische Ontwikkeling dit weekend bekendgemaakt. Het ministerie bepaalt om het half jaar of er een wijziging nodig is. Vakbonden hebben gevraagd voor een tariefwijziging, maar volgens het ministerie is een verhoging op dit moment onwenselijk. Een man is gisteren in Marchena aangereden op straat door een auto. Het gaat om een al wat oudere man die zwaar gewond raakte aan zijn hoofd. De ambulance heeft de man naar het Curaçao Medical Center overgebracht en de politie onderzoekt het ongeluk. Zondag 5 januari is het weer tijd voor de traditionele Fuikdag. Dat betekent dat heel veel waterliefhebbers met hun boot bijeen zullen komen in Fuik om het nieuwe jaar te vieren. Politie, kustwacht, douane, het Rode Kruis zullen samenwerken met andere organisaties om de veiligheid van iedereen te waarborgen. Dit weekend is alle deelnemers al op het hart gedrukt om ervoor te zorgen dat alle boten aan de veiligheidsvoorschriften moeten voldoen. En dat was de laatste extra journaal van 2019. We wensen iedereen een heel voorspoedig 2020 en een goede overgang naar het nieuwe jaar. Het allerbeste tot in 2020.